Wij mogen vandaag getuige zijn van iets unieks, namelijk het eerste leerlingendebat in de gemeente Hulst. En dat gaat hier allemaal gebeuren achter mij in de raadzaal. Daar gaan leerlingen zich voorbereiden op stellingen die zij gaan krijgen. En daarna gaan ze debatteren. Ze zijn allemaal verdeeld in groepjes. Eentje die voor een stelling is en eentje die tegen is. Nou, en straks denk ik dat we wel vuurwerk gaan zien. En er lopen ook nog raadsleden rond, hartstikke interessant. En die helpen die groepjes om hun debat goed op te bouwen. Ik ben heel benieuwd. Wethouder Dennis Staert van de gemeente Hulst. We zitten hier bij de voorbereidingen van de leerlingen voor het leerlingendebat, wat voor de eerste keer hier in Hulst wordt gehouden. Wat is het doel eigenlijk van het debat? Nou, het is zo dat we als gemeente zijn we altijd blij dat het Reinoud College bij ons op bezoek komt. We zijn ook zelf al een aantal keren bij het Reinoud College geweest. En we hebben gemerkt dat er een heleboel kinderen zeer bewogen zijn om mee te denken over politieke vraagstukken. Vervolgens hebben wij gezegd van dat kunnen we ook een structureel karakter geven. Dus 1 keer per jaar komen ze hier naar de raadzaal. En dan gaan we gewoon de leerlingen onderwerpen geven waar ze over kunnen debatteren die relevant zijn. En dan gaan ze samen in debat. Koen Leenhouts, leraar Nederlands op het Reinoud College. En jij bent verantwoordelijk voor het organiseren van dit debat. Klopt toch, hè? Samen met mijn collega van de sectie Nederlands zijn wij inderdaad verantwoordelijk voor het organiseren van deze activiteit. Eerder ondernamen we wel eens activiteiten op het gebied van spreekvaardigheid die bedoeld waren voor de liefhebbers. Dat vonden we eigenlijk jammer, want wij vinden dat spreekvaardigheid voor iedereen heel erg belangrijk is. En daarom hebben we dit jaar voor de hele jaarlaag 4 VWO georganiseerd, zodat iedereen in aanraking komt met het spreken in het openbaar. En zo kunnen leerlingen ook ontdekken of het iets is voor hen of niet. Goedemorgen, dames en heren. Er zijn ook raadsleden bij hè, die de groepjes begeleiden, die de stellingen, want ze moeten over stellingen debatteren, die dat voorbereiden. Wat vinden zij ervan? Ja, er zijn 5 raadsleden die vandaag aanwezig kunnen zijn. Die vinden het heel leuk om de groepjes te begeleiden. Ze luisteren goed wat de argumenten zijn, de voor's en de tegens. En proberen ze ook nog tips te geven. Het is niet zo dat zij de leiding hebben over die groep, want de leerlingen zelf die bepalen hoe en wat. En dan doen hun de begeleiding en tips en adviezen geven. Is het ook de bedoeling om ze politieke betrokkenheid bij te brengen? Of ze te interesseren op zijn minst? Of ze dingen te leren over politiek? Nou, jongeren zijn natuurlijk de volwassenen van morgen en het is heel belangrijk dat er naar hun stem wordt geluisterd. Dat is een kreet die vaak geuit wordt, maar het is nog mooier als je het ook in de praktijk kunt brengen. En hier hebben we een prachtige samenwerking kunnen opstellen met de gemeente. Dus we zijn hier op het stadhuis, er zijn vertegenwoordigers van de politieke partijen aanwezig. Dus zo kunnen leerlingen, misschien op kleine schaal, maar toch heel direct invloed uitoefenen. En hebben ze ook het gevoel dat er naar hen geluisterd wordt. En hopelijk zal hen dat er ook toe aanzetten om in het vervolg een steentje bij te dragen aan de maatschappij. Heb je nou het gevoel dat de politieke betrokkenheid onder jongeren, dat die de laatste jaren is toegenomen of eerder afgenomen? Het lijkt dat het is afgenomen, maar in werkelijkheid is het toch anders. Zodra dat er een onderwerp relevant is in hun beleving of in hun buurt of wat hen raakt, dan gaan ze er wel over meedenken. En we hebben dat toch gezien op het Reinoud College, dat er heel veel leerlingen echt begaan zijn met ook onze gemeente, met onze leefgemeenschap, met de leefbaarheid. En dat zijn toch goede dingen die we zien. Het gaat heel gestructureerd, hè? Er zijn 3 stellingen bedacht. Zijn die door jullie bedacht of is dat in samenwerking met de gemeente gegaan? We hebben het in samenwerking met de gemeente gedaan. Binnenkort zijn het gemeenteraadsverkiezingen en we wilden graag stellingen die ook relevant zijn voor de gemeente Hulst. En waar politieke partijen misschien ook iets aan hebben. Dus we hebben 3 stellingen gekozen. 1 gaat over het woningtekort, 1 gaat over voorzieningen en 1 gaat over kansengelijkheid. Dat vinden we alle 3 heel belangrijke thema's. Zo zijn we daarop gekomen. Hoe gaat het in zijn werk? Want ze werden verdeeld in groepjes, hè? Ja, wij hebben groepen samengesteld. Er zijn 2 klassen waarmee we dit nu doen. Een A-klas en een B-klas. Iedere klas is verdeeld in 3 groepen. En van iedere klas
gaat één groep tegen een andere groep, nog een groep tegen een andere groep enzovoort. Dus we hebben groep 1 van klas A gaat tegen groep 1 van klas B. Welke onderwerpen houden hun bezig? Ja, wonen natuurlijk en de voorzieningen. Dat zijn eigenlijk wel de twee belangrijkste. Ze gaan natuurlijk vaak studeren in een ander deel van het land. En je ziet toch dat er steeds meer kinderen toch op een latere tijdstip, als ze zeg maar willen gaan settelen, dat ze teruggaan naar de gemeente, naar hun eigen gemeente. En dan willen ze wel op de plek wonen waar ze het comfortabel vinden, waar ze het leuk vinden, wat gezellig is en veilig is. Oké, succes met het debat. Ja, het is een hele leuke dag. Ja, dankjewel. We gaan beginnen met de debatten. 2 groepen zitten hier al, dat zijn de groepjes 2. De voorstanders aan die kant, tegenstanders zitten aan die kant, het publiek. De een is dan voor de stelling en de ander is tegen de stelling. En wat is vervolgens want dan hebben ze het voorbereid, dat doen ze ook samen met de raadsleden. En dan begint het debat. Hoe gaat dat beginnen? Hoe starten ze? Iedere kant, voor of tegen, krijgt eerst 2 minuten om het eigen standpunt toe te lichten. En we sluiten dan af. Dus we hebben de opening speech, dan hebben we de vrije fase en dan sluiten we af met de slotspeeches waarin beide kanten nog een partijdige samenvatting geven. Ze geven dan eigenlijk aan waarom ze vinden dat zij toch echt gewonnen hebben. Waarbij ik eigenlijk wil aantekenen dat het voor ons niet per se gaat om winnen en verliezen. Dat is wel een beetje inherent aan het debat, maar dat is niet het primaire doel. We willen niet winnen en verliezen. Voor ons gaat het erom dat iedere leerling gezien wordt en dat iedere leerling hieraan meedoet. Annelieke Roktes uit 4 VWO van het Reinaert College. Jij doet mee aan het leerlingendebat hier in het stadhuis in Hulst. Bij welke stelling zit jij? Ik zit bij de stelling dat we 1 sportcampus moeten hebben en dat de sportverenigingen uit de dorpen gaan verdwijnen. En ik ben tegen die stelling. Je bent tegen de stelling. Vond je dat moeilijk? Nee, ik vond tegen wel makkelijk. Ik denk dat voor iets moeilijker was geweest om uit te werken. Okay. Denk je dat de meeste mensen het fijn vinden dat de sportvoorzieningen blijven op de dorpen? Ja, ik denk het wel, want je zit ook met de afstand en zo. Dus ik denk dat dat wel... Heb je ook iets met politiek? Ja, ik vind politiek wel heel interessant. Alleen, ik weet er niet superveel van. Maar ik vind het wel heel leuk. Nou, misschien leer je nu vandaag juist iets meer over politiek dan. Ja, ik denk het wel. Okay. De bedoeling is natuurlijk dat ze leren debatteren en dat ze argumenten leren verzinnen. En dat is wat het doel is van dit debat. Even een heel andere vraag. Heb je zelf het idee dat leerlingen meer of minder politiek betrokken zijn de afgelopen jaren? Vind ik moeilijk om te zeggen. Dat weet ik niet zo goed. Als ik in de klas spreek met leerlingen over politiek, dan weten ze er echt wel iets van. Maar ze hebben wel vaak andere kanalen om aan hun kennis te komen dan Zoals? vroeger. Nou ja, zij zitten natuurlijk heel veel op social media en zo. Ik weet nog toen ik, dat is natuurlijk al heel lang geleden, op de middelbare school zat, had bijna iedereen een papieren krant. En nu is dat niet meer zo. In een klas is de minderheid heeft nog een papieren krant. Aan de andere kant hebben leerlingen sociale media, TikTok, Snapchat enzovoort, waarmee ze ook heel veel nieuws binnenkrijgen. Soms is dat nieuws waarvan wij zeggen, goh, dat is een ander niveau. Maar goed, het is wel de realiteit. Zo gaat dat tegenwoordig nou eenmaal. Emielka van Mullem, jij bent van 4 VWO van het Reinaert College en jij doet ook mee aan het debat, het leerlingendebat in het stadhuis in Hulst. Bij welke stelling was jij betrokken? Bij de stelling over dat de gemeente gratis voorzieningen voor jongeren moet geven. Ook al moeten andere mensen die meer geld hebben daar wel meer voor betalen. Dus de sterkste schouders dragen de zwaarste lasten, zoiets? Ja, klopt. Okay. En moet jij voor of tegen de stelling pleiten? Ik ben voor. Okay. Vond je dat lastig? Ja, ik vond het best wel lastig, want ik ben het er zelf niet helemaal mee eens. Maar ja. En wat is jouw argument tegen? Nog niet doorgeven aan de tegenpartij, maar goed. Ja, dat het dan eigenlijk niet meer eerlijk is, omdat de rijkere mensen dan alsnog meer moeten betalen voor de mensen die geen geld hebben. Dus dan is het alsnog niet gelijk. Nou werden jullie ook geholpen door raadsleden.
Wat was hun inbreng? Ja, ze hielpen gewoon een beetje met wat hun zouden kunnen bedenken, maar ook wat goed is voor ons, hoe wij onze speech het beste konden, zeg maar, aanpakken. En ja, dat een beetje. En nou zit je in de raadzaal en speel je eigenlijk zelf gewoon al raadslid. Hoe tof is dat? Ja, dat vind ik wel leuk. Mooi. Nou, heel veel succes met het debat. Dank u wel. En wat zijn nou de onderwerpen die hun bezighouden op dit moment? Nou, als ik in de klas iets hoor, hoewel ik dat ook niet altijd heel erg stimuleer hoor, want bij het vak Nederlands moet het niet alleen maar om politiek gaan. Maar ik hoor wel dat zo'n asielzoekerscentrum, of dat in Hulst wel moet komen of niet, dat houdt toch wel de gemoederen bezig. Je hebt voorstanders en tegenstanders ervan. En dat is wel iets wat ik eens terug hoor komen. Wanneer ben jij tevreden met het debat? Ik ben op zich nu al tevreden. Het is leuk voor leerlingen om eens buiten de school te komen. Dat is op zich al een leerrijke ervaring. Ze zijn nu net begonnen, maar ze zijn allemaal goed bezig. Ja, ik vind dat eigenlijk ik vind het eigenlijk nu al geslaagd. Misschien dat je dan zegt, nou, dat ben je wel heel snel tevreden. Maar ik denk altijd ook maar zo, kijk, als ze op school zitten, hebben ze hun lessen. Die zijn natuurlijk super belangrijk. Wij vinden dat wel heel belangrijk. Maar een keer een les missen op een woensdagochtend voor een vak, dat zal het verschil niet maken. Terwijl als ze hier is in een stadhuis, zijn een heel andere omgeving. Ze zien raadsleden, zien eens een burgemeester, ze zien eens een wethouder. Dat is voor hen toch een bijzondere ervaring. Dus dat op zich vind ik al winst. Mooi, dankjewel. We hebben eigenlijk een hele mooie ochtend meegemaakt. Met vurige debatten waarbij groepen heel duidelijk hun argumenten voor en tegen uitlegden. Ook op elkaar reageerden door goed te luisteren en argumenten te weerleggen van de anderen. En het grappige was dat raadsleden die zeg maar, feedback gaven dat ook zagen. Zo, nou, daar kunnen wij misschien zelf ook nog wel wat van leren door iets beter te luisteren en ook wat korter en bondiger te zijn dan we vaak in het echt zijn. Nou, kortom, ik denk dat het een leerzame ochtend was, zowel voor de leerlingen van het Reinaard als voor de mensen van de gemeente, de raadsleden en de wethouders. En tenslotte, want daar was het debat natuurlijk ook voor bedoeld, het is natuurlijk een oproep aan u allen om gewoon betrokken te zijn bij de lokale politiek en op 18 maart gewoon te gaan stemmen. Doen!